Poëzie man. Roep. Wacht, ze is net in die skak. Lekker kalach, lach. Ook nacht. Zij vat het langs, zij vat het rechts. Nou draai je om en schudt die recht. Zij schudt die recht, hai. En zij breng het terug tot aan die lach. Ai, ik zeg voor haar breng het terug tot aan die lach. Waarom? Hou kan boys. Die is terug man. Ai. Zij kopen naar Botajan. Die kant ze hij gaat het breng. Zij kappen naar die padang. Zij moet nog van haar man. Zij zet van haar breidingsan. Ai, breidingsan. Breidingsan. Zelf lekker, ik zoek op haar pikne. Zij zegt ze heeft niet meer pikne. Van elke pas en ook pikne. Zelf lekker, ik zoek op haar pikne. Zij zegt ze heeft niet meer pikne. Van elke pas en ook pikne. 227 zij krijg ons aan die teken. Wacht, ons aan die skag. Maar stel jullie gaat net lach. Ook kan boeien aan die skag. Ons aan die skag. Aan die skag. Mas is Batman aan die wat DC. Zij spelen aan op TCV. Na bakken man dan aan die TV. Ai, banana TV. Banana TV. The banana TV. The banana TV. The banana TV. What up? De koep en as is het koep. Ons salari sa suntok. Sana sam, ons nou drop. Hoe dit hebben, wanneer kussen, wat ons gaat op.